This is nothing but a trailer. What are they doing in here? Goeiedag iedereen. Mijn naam is Juanita. Ik had veel stress. Ik was depressief. Ik raakte snel geïrriteerd. En ik had een soort wraak in mij. Ik kon niet goed slapen. Ik had verdriet. En ik had mijn wijlenman. Hij hield van drinken. Dus hij mishandelde me zoveel keren en ik kon niet met die stress, ik kon niet met die pijn. Ik kon niet met het verdriet, want elke keer als hij thuis kwam, was hij stom besopen. En dan wanneer hij met me sprak, als ik niet goed antwoord gaf, werd er dan een probleem. Hij sloeg me, ik ging slapen met pijn. Het was zo... Ik kon niet meer, dus ik dacht nou aan zelfmoord. Want ik wilde uit die pijn, ik wilde uit die verdriet. Ik voelde me gevangen. Ik voelde dat ik niet meer kon. Ik dacht in mezelf van waarom leef ik? Want ik voelde alsof niemand van me hield. Ik voelde me alleen. Ik voelde me vreselijk depressief. En in die tijden daar was ik ook onder behandeling van de psycholoog. De psycholoog gaf me dan tabletten, zodat ik wat rustiger kon worden. De psycholoog vroeg me ook van, waarom drink je deze dingen? Waarom doe je dit? En mijn antwoord was, want ik voelde alsof ik geen leven meer in mij had. Ik voelde alsof ik gewoon leeg van binnenin, gewoon blanco was. Op dat moment was het voor mij van, maakt niet uit wat mensen van mij gaan denken. Belangrijk is, ik zeg wat ik moet zeggen. Ik zei toen van, maar hij mishandelt mij. Hij doet dit met mij, hij doet dat met mij. En het werd zo erg, zo erg. Ik dacht van, weet je wat? Ik ga dan maar verder met hem gaan. Als hij mij doorslaat, door pijnig of door dingen doet wat niet goed is voor mij, ik ga door met hem, tot de dood. Dat was in mijn gedachten. Mensen keken soms naar mij en ze vroegen mij, gaat het wel met jou? Ik zeg ja, het gaat wel. Maar binnenin mij wist ik. Ik wist dat het niet goed ging, want ik huilde van binnenin. Ik ben de volgende dag naar de kerk geweest. Ik ben vroeg opgestaan, ik ben naar de kerk geweest. En plotseling tijdens de dienst voelde ik voelde me plotseling heel licht. Heel licht voelde ik mezelf en ik voelde een vreugde. Het leek alsof er een fontein in mij was die alleen maar vreugde voelde ik. Ik kan die woorden niet omschrijven. Ik voelde me zo zeker. Vandaag de dag voel ik me gelukkig. Ik stress niet meer over gekke dingen. Als er iets is, als er een probleem is, confronteer ik het. Ik ren niet meer weg. Ik denk niet meer aan zelfmoord. Ik heb ook geen zelfmoordgedachten. Ik slaap goed. Ik heb een goede band met mijn huidige man, met mijn kinderen. Ik voel me gelukkig. This is nothing but a trailer. What are they doing in here?